en leuk dat je kijkt naar Boeien. Mijn naam is Paula en ik zit vandaag in mijn autootje. Dit is namelijk de 13e aflevering alweer van Boeien. En ik dacht, nummer 13, ongeluksgetal, een beetje griezelig. Dus ik ben voor jullie op zoek gegaan naar een onderwerp wat toch een beetje griezelig is. En wat dus met Limburg te maken heeft. En waar je dan al snel bij uitkomt zijn de bokkenrijders. Ik weet er persoonlijk niet zoveel van. Ik ken de bokkenrijders vooral van de Efteling, van de Villa Volta. Ik denk dat de meesten ze daar wel van kennen. Dus ja, ik ga nu op weg naar Geleen. Ik ga vanavond meelopen met een rondleiding over de bokkenrijders. Wat boeit het nou, die bokkenrijders, dat die hier vroeger zijn geweest? En wie zijn die mensen eigenlijk? Ik ga jullie meenemen, in ieder geval. Het gebouwtje doen, kom je eens op binnenplaats. In dit huis hier achter mij heeft dus iemand gewoond die recht mocht spreken. En wat dat dan te maken heeft met de bokkenrijders. Hij heeft dus 2 van die bokkenrijders veroordeeld. En nu gaan we even de kelder in. Van dit stuk werd dus gezegd dat het provisiekast was. Maar als je naar die deur kijkt, denk ik dat dit gewoon kelders waren. Hier is de vader van Nulleke van Geleen geboren. Arnold van der Walde heette die. En in dit huisje hier op de hoek heeft de grootvader van Nulleke van Geleen gewoond. Een bekende bokkenrijder die niet zelf in Geleen geweest is. Hij was vooral in België actief. Maar zijn vader is dus hier geboren en die heette dus Van Geleen met zijn achternaam. Dus als je gaat googlen bokkenrijders Geleen, dan kom je waarschijnlijk die naam tegen. Maar hij is dus niet actief geweest in Geleen. Maar wel mooi dat, ja, dat het hier dus allemaal begonnen is eigenlijk. En dit was dus de weg die de bokkenrijders aflegden. Soms al gestorven en soms half dood. Om die weg te vervolgen naar de galg. Of daar werden ze geradbraakt. Ja, ik voel wel een beetje sympathie voor die bokkenrijders. Want ze zijn als een soort Robin Hood figuur. Zijn ze eigenlijk opgestaan, zeg maar. Om het geld bij de rijken weg te halen. Want in die tijd was Limburg nogal verdeeld. Stukken waren van Oostenrijk, waren van Frankrijk, waren van Duitsland. Dus iedereen wilde toch zo'n stukje geld innen, belasting innen. En de rijken werden daardoor alleen maar rijker. En de armen werden eigenlijk alleen maar armer. En toen zijn dus die bokkenrijders opgestaan. Dus ja, ik voelde wel een beetje sympathie voor. Maar dat ben ik persoonlijk. Misschien hou ik wel gewoon van Bad Boys. En in dit huis heeft een van de kapiteins gewoond, Willem de Gavarel. En hier achter mij is dus ook het bokkerierssteegske. De naam van de bokkenrijders die kwam eigenlijk later na pas. Tijdens zo'n zitting, zeg maar zo'n hoorzitting, is dus gezegd van ze reden op bokken door de nacht. En bokken werden in die tijd geassocieerd met de duivel. Dus vandaar de term bokkenrijders. Nou jongens, ik ben serieus echt net op tijd. Sorry voor het wazige beeld. Maar het begint niet te regenen. Dus ik ga weer terug naar huis rijden. En ja, ik denk dat ik daar de vlog ga afsluiten. Ik ga nu gewoon eerst even lekker naar huis. Yes. Nou, goedemorgen mensen. Zoals jullie kunnen zien ben ik eigenlijk net wakker. Want zoals beloofd zou ik nog even bij jullie terugkomen. Om de video af te sluiten. Nou, ik ben even de beelden aan het bekijken. En ik kom er eigenlijk achter dat we heel erg veel informatie hebben. Maar we hebben veel informatie over de bokkenrijders in Geleen. Dus over die processen, wie die mensen waren, waar ze gewoond hebben. Maar waar ik juist naar op zoek was. Een beetje de mysterie achter de bokkenrijders. Wie waren die mensen nu precies? Wat is het verhaal erachter? Wat was hun associatie met de duivel? Tot dat punt zijn we nog niet gekomen. Maar dat wil ik wel nog voor jullie uitzoeken. Voor deze aflevering wordt het helaas te lang. Dus die hebben jullie nog van met hoek. Maar die gaat er zeker komen. Want ik vind het wel een interessant onderwerp. Dus wil je dat nou niet missen. Abonneer je dan vooral op het kanaal van het Limburgs Museum. En doe ook even een duimpje omhoog als je dit al een leuke video vond. En dan kom ik volgende week heel graag met jullie terug. Niet over de bokkenrijders. Maar wel weer met de nieuwe boeien. Doei!